Grote verschillen in coronamaatregelen tussen Zeeland en Goeree-Overflakkee. Het is vrijdag 10 april. Dit is Zeeland Nu. Zeeuwen mogen net iets meer. Geliefden na weken weer herenigd. En het verhaal achter het graf van een Syrische soldaat. Dag dames en heren, gebruik je gezond verstand en zorg dat we het paasweekend gezond en veilig doorkomen. Dat is de boodschap van de veiligheidsregio voor de feestdagen. Een groot contrast met het net zo toeristische Goeree-Overflakkee, want daar zijn heel strenge maatregelen genomen om verdere verspreiding van het coronavirus tegen te gaan. In Zeeland zijn nog maar weinig toeristen te vinden. Onze provincie ligt niet in de buurt van een grote stad en er is niet één specifiek gebied dat een grote aantrekkingskracht heeft. Plek genoeg dus voor de Zeeuwen zelf om erop uit te gaan dit weekend, mits men zich aan de coronavoorschriften houdt. De veiligheidsregio wil daarom de stranden en andere toeristische trekpleisters niet op voorhand afsluiten. Zeeland doet dus vooral een beroep op onze eigen verantwoordelijkheid. Hoe anders is dat hier, 1 eiland hoger op Goeree-Overflakkee? Die gemeente heeft zich onder druk van de Rotterdamse burgemeester aangesloten bij de strengere lijn van veiligheidsregio Rotterdam-Rijnmond. Abu Taleb wilde geen verschillende maatregelen in zijn regio en de zorg op het eiland staat zwaar onder druk door onder andere een grote corona-uitbraak in een verzorgingstehuis in Sommelsdijk. En dus zijn vakantieparken en jachthavens in tegenstelling tot de Zeeuwse afspraken ook overdag dicht en zijn alle parkeerplaatsen naar de stranden afgesloten. Toch wordt het ook in Zeeland een andere Pasen dan normaal. Want dat de stranden open blijven wil niet zeggen dat de veiligheidsregio helemaal geen maatregelen neemt. Zo is het verkeer uit België gestremd en gaat de boulevard in Vlissingen dicht. Net als het kopje van Canada in Terneuzen en de parking van Perkpolder. En ook andere instanties nemen voorzorgsmaatregelen om de verspreiding van het virus te beperken. De tolvrije zaterdag van de Westerschelde-tunnel is verplaatst naar december. En de woonboulevard in Poortvliet heeft besloten om op de drukste dag van het jaar niet open te gaan. Om de veiligheid van de bezoekers en het personeel te kunnen garanderen. Opnieuw zijn er vandaag gelukkig in Zeeland door de GGD geen nieuwe overlijdens te melden als gevolg van corona. Wel zijn er 4 Zeeuwen met het virus opgenomen in het ziekenhuis en alle 4 komen ze uit Zeeuws-Vlaanderen. Het totale aantal besmettingen in Zeeland tot nu toe nadert de 400. En het aantal ziekenhuisopnames tot nu toe is 119. Moeilijke tijden voor Zeeuwen met een partner in België. Er is veel onduidelijkheid of ze die nu wel of niet mogen bezoeken. Nu lijken de regels wat versoepeld. Wat Helene uit Terneuzen en Herwig uit Antwerpen nog nauwelijks durven te geloven. Ze zochten elkaar op bij de grens bij Zuiddorpen. Hey! Yes, yo! Yo! Echt een kus. Echt lang geleden, man. Oh, superleuk. Wat attent. De Vlaamse Bourgondier is weer terug. Leuk. Hoe bijzonder is het dat jullie elkaar hier nu weer kunnen ontmoeten? Ja, super fijn, hè? Bijzonder. Bijzonder en eigenaardig, wel een beetje zo op Ja. de grens, zo een beetje illegaal. Dan, Ja, je voelt je echt... Ja, is het illegaal of niet? Ja, dat weten we dus niet. Hè. Dat weten we dus niet. Nee. Dat is het grote dilemma en dat is de onzekerheid ook, dat we het niet weten. Ja. En de laatste richtlijnen waren dan dat we weer mogen. Maar ja, goed, bewijs heb je nu. Bij de een mag het wel, bij de ander niet. Het is toch een beetje willekeur. Maar ja, het is voor ons wel heel fijn hoor, dat die spanning er niet meer is. Want je krijgt er onderling ook gewoon gedoe door. Je krijgt ook zo'n België-Nederland competitie. Van ja, Nederlanders zijn wat opener, die mogen meer. En waardoor Herwig juist weer zoiets heeft van ja, maar als ik bij jou thuis kom, dan vliegen de virussen in het rond, bij wijze van. Ja, maar doe je dan goed aan. En dat gaf echt wel wat spanningen. En nu kunnen we gewoon elkaar weer zien, hopelijk, vanaf vandaag. Dit is wel een opluchting dit, hè? Ja, heerlijk. Ja, echt super. Leuk hoor. Voor ondernemers is het deze dagen kommer en kwel, maar er zitten ook positieve kanten aan de coronacrisis. In Oostburg neemt de saamhorigheid toe. Ondernemers weten elkaar te vinden voor steun of gewoon een luisterend oor. Oostburg in deze tijden van crisis. De straten zijn rustig, maar veel winkels zijn wel open. Al is het er niet druk. De opdrachten lopen drastisch terug en daarmee ook in de toekomst het inkomen natuurlijk. Ja. Zaken als meubels laten stofferen zijn op dit moment niet de eerste prioriteit van mensen. En dat geldt voor veel dingen. Daar gaan ondernemers de gevolgen van merken.
Als dit zo doorzet en als het zo rustig blijft, dan vrees ik, en ik denk dat dat ook wel realiteit is, dat er heel veel bedrijven om gaan vallen. Ook het feit dat er geen Belgen meer mogen komen en dat het aantal toeristen flink is afgenomen wordt gemerkt. Zoals hier bij een kaas- en delicatessenwinkel in Oostburg. We zitten redelijk geïsoleerd. Aan de ene kant de tunnel, waar we normaal veel commentaar op hebben, maar wat nu natuurlijk gewoon perfect is. Aan de andere kant België de grenzen dicht. Dus gezondheidstechnisch is dat wel oké. Maar economisch zit je dus ook gewoon in een isolement. En daar waar wij nu hier in Oostburg althans 4800 inwoners hebben en normaal 1 miljoen toeristen op jaarbasis hebben, ja, is het gewoon nu 0. Toch zien de ondernemers ook voordelen. De saamhorigheid neemt toe. Wat ik nu vooral merk is dat ondernemers elkaar helpen waar nodig is. Dat er een verbroedering samen plaatsvindt eigenlijk. Ja, je ziet nu hier in Oostburg in ieder geval dat de saamhorigheid enorm groot is. Mensen die elkaar nu helpen, al is het van een praatje tot aan, joh, als ik wat voor je kan doen. Kijk, meer heb je soms ook niet nodig. Bij de Traktaatweg tussen Westdorp en Axel is vanmiddag 1 persoon om het leven gekomen. Vlakbij de op- en afritten bij viaduct Everschat belandde een personenauto op zijn kop in een sloot. Direct zijn de hulpdiensten gealarmeerd. Er zijn ook brandweerduikers opgeroepen, maar hun inzet bleek niet nodig omdat het om een ondiepe sloot bleek te gaan. De politie heeft een onderzoek ingesteld naar het ongeluk. Nog steeds geen spoor van de man die gisteravond een tankstation aan de Rozenburglaan in Middelburg heeft overvallen. De overval gebeurde rond 20:30 s'avonds. Een man in donkere kleding liep naar de kassa en eiste geld van de cashier, terwijl hij haar bedreigde met een vuurwapen. Maar om onduidelijke redenen ging de man er ook meteen weer vandoor, zonder geld. Er raakte volgens de politie niemand gewond en ook is er dus niks buitgemaakt. De politie zette onder meer een politiehelikopter in om de omgeving af te speuren, maar zonder resultaat. Het afscheid van burgemeester Gerard Rabelink van Schouwen-Duiveland gaat niet door vanwege de coronamaatregelen. Rabelink vertrekt 12 mei en eigenlijk stond er een paar dagen daarvoor een afscheidsreceptie gepland. De gemeente wil later dit jaar alsnog afscheid van hem nemen. Rabelink was 11 jaar burgemeester van Schouwen-Duiveland en hij wordt opgevolgd door Jack van der Hoek, nu nog gedeputeerde in de provincie Noord-Holland. Het is een van de onbekendste graven op het Franse militaire ereveld in Capelle. Het graf van de Syriër Ibrahim Azem. Vandaag, precies 75 jaar geleden, stierf hij tijdens de bevrijding van Drenthe. Hij is de enige koloniale soldaat die begraven ligt in Capelle die met zekerheid vechtend in Nederland is omgekomen. Het is gewoon een jonge man die uit de lucht valt en zonder dat hij weet waar hij terechtkomt in een wildvreemd land strijdt voor de vrijheid van anderen. Dat raakt mij het meeste. Het Franse militaire ereveld in Capelle kent 229 graven. Ieder graf heeft een eigen uniek verhaal van een soldaat. Maar één ding is hetzelfde. Alle verhalen lopen slecht af. 2 secties van het ereveld zijn gereserveerd voor koloniale soldaten. Vrijwel allemaal Noord-Afrikaans, maar hier in vak A, rij 3, graf 1, ligt de enige Syriër, Ibrahim Azem. Voor zijn verhaal moeten we naar Drenthe, waar precies 75 jaar geleden operatie Amherst plaatsvond. Een luchtlandingsoperatie ter ondersteuning van de opmars van de Canadezen en Polen naar Noord-Nederland. Ongeveer op deze locatie was de boerderij van Lambert Slostra. In de nacht van 7 op 8 april 1945 landden hier 15 parachutisten, waaronder Ibrahim Azem, een Syriër, en de boer Lambert Slostra. Die verplaatsten de groep naar de locatie waar ze ongeveer zouden moeten landen. Ze zijn op een gegeven moment verraden door landwachters richting de Duitsers. En de Duitsers hebben in de ochtend van 10 april, 's morgens om 6 uur, hebben ze de aanval geopend op de 7 mensen die hier in de boerderij zaten. Het vuurgevecht ging nog een half uur door en toen stortte het dak in. 3 Fransen die zijn aan deze kant van het gebouw, hadden ze opgesloten en zijn levend verbrand. En de andere 4 die zijn aan de achterkant eruit gevlucht. Daar hebben de Duitsers nog een heftig vuurgevecht gevormd. Ibrahim Azem was een van de 6 slachtoffers.
Vlakbij graf 1 in rij 3 van vak A in Capelle ligt de Joodse Jean Simon, die ook sneuvelde in Drenthe. Samen met de moslim Ibrahim Azem vocht hij 75 jaar geleden voor een vrij Nederland. En beide betaalden daarvoor de hoogste prijs. Ze aanbaden ieder een andere god, maar geloofden desondanks in april 1945 in hetzelfde doel. Jammer dat we er niet op uit kunnen, want het was weer een mooie lentedag. Overal was het 20 graden of zelfs nog ietsje warmer. En morgen wordt opnieuw heel zonnig met maxima van 20 tot 22 graden. Maar daarna kans op regen en duidelijk daarna ook koeler. Aanstaande zondag kunt u kijken naar een documentaire uit 2016 over wielrenner Johnny Hogeland, die vooral bekend werd door zijn val in de Tour de France. Een auto! Nee, dit geloof je toch niet? Fletcher, daar wordt hard gevallen. Wat in die hekken, dit kan niet waar zijn. En de mannen moeten nu wachten. Wat is dit hier? Een officiële wagen rijdt zo Fletcher van de fiets af. Een wagen van Hogeland mee. En Hogeland heel hard de hekken. Deze documentaire dus zondag te zien. Heel graag wat mij betreft tot morgen, dan een nieuwe Zeeland Nu en dan ook het weekoverzicht. En ondanks alles toch alvast een fijn paasweekend.